Het had even stil west rondom Dirk, maar 2015 maakt het hier worden voor het draafvinden van Omroep Friesland. Dirk waard in 2011 door de sportredactie van Omroep Friesland van de slag rijden. Tot nota heeft er het goed presteerd. We hebben hier een manco, we hebben nog net een koers winnen gekend. En dat, nou ja, dat pleegetje wat, maar goed. Hij had een goede periode aan, hij had 75% goed presteerd en een kwart zei van nou, wat is dit? Maar goed, door mindere aanwijzingen dat net zo cool. Meestal niet er net in Leeuwen, wat zeg je daarvan? Ja, het is topsport wat we bedrijven. En dat heeft met voetballers en met schaatsers en weet ik het en wielrenners. Alles wat presteren moet. Die ene keer dan lukt het samen en de andere keer dan lukt het net. En waarom? Dat is topsport. Dat is iets wat net grijpbaar is. Kan Dirk een koers winnen? Zeker kan Dirk koers winnen. Het beestje heeft een record van 15-2. Nou, dat is boven gemiddeld, dus dat moet goed komen. En wat wil je zien een fans zeggen? Dat de fans dit jaar een hoop plezier van hem hebben dat er goed presteert en dat ze voltallig op de baan komen. Dat is het mooiste.